De superklasse hier in Emos. Voor de jury extra moeilijk, maar die moeten wel apart even bijhouden wie in de superklasse gaat binnen en wie de 2 liter klasse gaat binnen. Daarom straks meer, maar we gaan nu in één geheel. En kijken. Ja, weg zijn wij. Ik zie jou het voorwiel omhoog komen. En goed weg is 122. Martijn Door, uit Steggeda. Martijn Door, uit Steggeda. Aan de leiding. Dit is stuurmanskunst. Geweldig aan de andere kant hier. Dit is een mooie groep jongens bij elkaar in. Die jongens willen krijden, die willen crossen, die willen strijden. 198. Prima tweede plek daar. Zitten hier bij elkaar. 398. En de overkant. 101. Martijn Klein, uiteindelijk in het achterveld. Maar daar zijn we nog niet vanaf hoor. Ja, even opletten jury, je moet schrijven. Ik probeer even mee te lezen. 122, 198. 166, 313, 163, 197, 40, 398, 58, 101. Trek je tegen maar in de middenboot voor 103 en 370. Ja, we hebben het allemaal. Winters is er daarbij gekomen. Hier is hij weer hoor. Hoppa. Even een klein stuurmanskunstje. Met je tegen maar. Kan je nou wat betekenen jongen? En die mooie rode bolide onder nummer 58. Ja. Dit willen we graag zien jongens. Autocross van de bovenste plank. Hoppa. Kom maar. Kom met jongen, je kunt het. Hoppa. Laatste ronde voor Martijn Door. Martijn Door is Steggeda. Oh, wat een gevecht daarachter jongens. Houd die dat vast. Martijn Door, vooral nog de kant lopen. Hoppa. Kijk even, hier die tweede en derde plek. Nemen we geen risico. We pakken die punten. 122, prima prestatie voor 166. En prima derde plek ook voor Wietse de Vries uit Bovenga. En nu is het nog die mooie Petje Tijema. Had hier wat stuurmansproblemen hier in het voorveld. Het begint een beetje stoffig te worden. Dat hoort er natuurlijk ook bij jongens. Dit is autocross voor de bovenste plak.